wurket eens correct zoals het bekende computerspultje The Sims. Je jou het popke opdrachten en liet hem onderzoek dwaan. Er is alleen nog één groot verschil. Dit is alle keren echt gebeurd. Dit soort foto's die daadwerkelijk daar op de plaats delict zijn gemaakt. Je ziet zelfs nog de politietape hier zitten. En met dit soort foto's gaan we aan de gang. Kom je hier dus op zo'n plaats delict. Je gaat hier rondlopen, je ziet het hout liggen, je ziet het duiventil liggen. Zodat we spelers eigenlijk een heel goed idee geven van hoe die situatie daar in elkaar zat. Bij het plakdelict omkwam kan de speler ziekje naar aanwijzing, zo bijgelijks het moordwapen of bloedspatten. Hiermee kan dan een scenario voor het misdrijf maken worden dat naar de politie gaat. Doel van het speeltje is om de politie nieuwe ideeën te gaan over oude zaken. Maar dat is net het enigste voordeel. Het speeltje zet het politiewerk ook in een gunstige daglicht. Wat ook een van de doelen was van de game is bewustwording bij het publiek creëren van hoe moeilijk het eigenlijk is voor de politie om dit soort zaken op te lossen. En dat is dus ook mooi van, nou, de politie is benieuwd naar jullie mening, ga er maar eens mee aan de gang. Dan zien mensen dus ook hoe ingewikkeld het eigenlijk is om tot een juiste dader te vinden. Naast WildSea werk je ook de NHL en Triangle Studios mee aan de game. Het wie voor de ontwikkelders nog wel een uitdaging om met net vol informatie een complete game te maken. Uiteindelijk hebben we dus een brok informatie gekregen van de politie waarvan ze hebben gezegd, dit mag gebruikt worden en dan mag je dus ook gewoon in de game gebruiken. Dat mogen straks de spelers gewoon zien. Maar tijdens de beginfase hebben we heel veel gebrainstormd en daar komen ook gewoon dingen te tafel die niet voor iedereen bedoeld zijn. Dus daar hebben we wel een geheimhoudingsverklaring voor moeten tekenen. De game maakt Takamiya Simmer online gaan en zal eerst alleen nog van 5 Gelderse zaken gebruikt worden. Is dit een succes, dan wordt het mogelijk uitbreiden naar andere provincies.